Heitinga. Hoi. Alles goed? Ja, best. Is die man wel teer ken? Nou, in de ene helemaal komt minder aan. Beent. Die vindt die steeds uit de dik hoor. Nou, maar is trouwens die negen maar weer eens naar zien litten. Er is niks mis met mijn eigen. Nee, vast zelfs niet. Het is hoe dan ik beter om Harry dit te litten. Ja, na die hartaanval van die wist het maar nooit. Het is wetenschappelijk bewezen dat vrouwen je geen gevoel hebben voor coördinatie. Maar dat het wist bij in Duitsland voor zielen rekken. Nou, dat is dan nog altijd beter dan in het ziekenhuis. Ik weet niet dat ze het wisten. Maar we zijn correct op wij naar het ziekenhuis staan. Wist je wel? Nou, doe maar. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Beloof mij maar, ik ben het best bij jou. Beloof mij maar, ik ben het best bij jou. Het spijt me. En misschien als wij hier jeder west winnen. Maar niet jij weer er niet te redden. Hier ik nergens last van. Mijn vrouw is altijd fit. Ik ben hier er wel wist van. Ik woed ook er net zo wist van wie. Het spijt me echt, maar je kan mij neer ben ontwan. Hoe lang nog? Mannen, 3 mannen, en jelle hier op zijn heegst. Ik kan je in contact brengen met iemand die jou psychisch begeleiden kan, als je wil. Je moet je natuurlijk leven heer, ik op alleen een listje. Ja, ook. Ja, het is mijn vioen, hoop ik. Kom mee, we gaan. We zullen de dokter net langer ophouden. Moana, dat is 14 minuten van elke in een afscheid te nemen. Zal ik rieden? Ja, maar die eigen is tenminste niet mis. Ik kan een woning krijgen. In de stad.
Wij bedoel Je meent het, wat goed. Ja. Hé, waar? Wanneer? En hoe duur? Nieuwbouw, we kunnen de volgende maand al in. Eiburg. Hé, dan kun je heel vaak bij mij langskomen. En ik kan oppassen als jij en Johan op stap willen. Theater, bio's, restaurantje. Ja, en wat? Hé, wat is er? Niks. Ik bedoel, het is opeens allemaal zo definitief. Ja, come on, dat is juist goed. Nou moet je door. Beent. Ik wil even net dat ze het weten. Wat bedoel je? Waarom net? Het is die familie. Ja, daarom krijg ik. Dan kan een leidje in dien komen. Ik wil graag dat het gezellig blijft. Leuk is, zo lang mogelijk. Dat elke een gewoon twaan blijft. Begrijp je dat? Ja, ik begrijp het, maar het is net leuk, Joukje. Ik weet elke niet van nee, wij weten het wel. Ja, maar... Als wij het vertellen, dan word ik patiënt en dat wil ik niet. Ik wil blijven waar ik ben. Ja, maar Ik wil blijven waar ik ben. dat is die beroerte veel, dat is in het voetstapje. Zo viel ik het niet komen. Doe het van mij, Beent. Alsjeblieft. Chili con carne alla Talita. Amahola. Ik geef wel net een snackbar. Ait, het ben gewoon bruine bien. Er zit je van alles in wat net op de bien ligt. Wat is het? Ananas. Dat is bedoel ik dus. Fruit erop het niet. Nou, Beent, wat minder is er van Iste, wat meer er voor u zo blijft. Het roept heerlijk, Talita. Wij hebben wat te vieren. Oh. En wat hebben wij te vieren? Johan en Talita hebben een wenning. Is het slagen? Wat geweldig. Wat fijn van je me. Ja, wat fijn voor u. Wat bedoelt Ait? En dan hoeven we dat spul tenminste nooit weer te eten. Geintje. Waar is dus Cynthia? Mag ik daar in Eiburg dan op dansles? Ja, natuurlijk, liefje. En hoe vaak zie ik Paak en Beppe dan nog? Nou, natuurlijk niet zo vaak als nu. Maar we gaan er gewoon af en toe naartoe. Het werd herfst. Regenbuien en storm wisselden elkaar af. De bladeren waaiden in een rap tempo van de bomen. Mam, Ja. en als ik Paak en Beppe nu heel erg mis? Nou, dan bellen we ze op. Of we stappen in de auto en gaan naar ze toe. Het water in de sloten en vaarten steeg. Sommige landerijen liepen... Ik wil Paak en Beppe altijd blijven zien. Zoveel mogelijk. Begrijp je dat? Ja, natuurlijk, liefje. Als jij je eerste dansoptreden hebt, dan haal ik opa en oma persoonlijk naar Amsterdam. Is dat goed? Oké. Sommige landerijen liepen half onder. Op het meer kwam een lelijk bootje aanvaren. De kuivers staken boven de rietkraag uit. En de ene riep, oké. Wat deed er ook nog horen? Niks? Hoezo? Wat zou er ook nog aan wezen? Je hem toch gevreemd, vind ik? Wij? Ja, Jimme. Afkeuken in de zitten. Het gaat net goed met hem. Het gaat eigenlijk niet met haar. Wij gaan het ziekenhuis. Wat? Waarom? Er binnen een man al hier onderzoeken dingen en daar hebben we nou de uitslagen van. En waarom weet ik je niet van?
Omdat men... Dat geen zin om elke keer nog een reis te maken. Van hetzelfde weer neer dan de Hoorwest. Ja, en? Steeds nog wat? Ze kunnen niet met van. Wat bedoelt hij? Men met kanker. Dus dit zie je. Zit overal. Eens moment net dat ik het hij vertellen zonder. Geen dona menta en jou had de kans om het die zelfs te vertellen. Dit besteedt net. Niet meer om te dwaan. Men heeft toch volle jedder in de gaten. Ze denken vanzelf, deze vrouw is toch wel oud. Had hij het wel eens lezen hoe volle fouten ze in die ziekenhuizen maatje? Nee! Hij liet hem toch net bepraten toch in ons oren, dokter, dat er niet meer aan te dwaan is. Wat zullen we nou krijgen, steeds? Ik zal wel op internet zetten. Kom op. Hé, Joukje. Ben je het al in de kroeg? Hoe dat ze weer? Hoe dat het krekt en daar weer is alle oren dagen. Samma, hup, in de tuin, pats, deer. Nou, dat is een mooi idee. Ach wat, net voor de meesten die even blijven. Ja, ik je nog eens keer neem ik niks. Zo ben je nog komen? Nee, die zie ik nevens mij. En het zo wel eens de eerstvolgende wijze kennen. En dan kan Joukje ineens krijgt jongen en die zeggen net fleurig uit. Ze zei ze mij, god, hoe zei ze dat nou weer? Dat ze graag woord dat beent in de kroeg ziet. Nou, dat was allemaal zoals nooit. Als de ruzie misschien. Zult hij net vertellen kennen. Maar ik weet wel, Joukje is net en dit is maar gewasboeten liggen. Dat zullen mij die attack meidje nou. Dat is altijd een voorboord. Nou, wat vitamine voor beent, dat ken je in kweeën wel? Vitamine, verbindend. Hé joh. Dan is ik liek als je weilen. Kom op. Nee, dan kun je toch beter een fles Berenburg in stopje. Ja, en dan rolt je pepermunt, want we weten hoe Joukje is. We doen gewoon wat appel, wat paren, wat mango's, dat kunnen ze schillen. Nou, waar is ben je? Oh, het is Chris. Wie is dat? Boeden. Wat is Friesland mooi, hè? Als daar wordt veeltjigste. Die romte, die graaiden, die loften. Al die sterren. Wat stellen wij er maar een beetje voor? Niet zo mensjes. Ja. We zijn van die onbenul, dit zo neder. Stekkenpleetsen met een skoktrier. Sletten leeg hekkelje. Wie mols nedergaven. Zinnen energie opwekken. Ach, let maar. Ik had de laatste tijd een heel soort naaitocht. Maar jij dat ik al, je doet er nog niet aan de hand weer. Wat is dit? Wat maak ik in mij? Waarom weet ik je niet van? Doe je het gelijk. Doe de steeds. Maar is oudje. Het is meesonweerdig om te lijden. Ja, maar jou daar ik geen pinnen. Nee, nog niet. Waar is dit een goed voor? Nou, gewoon voor de pinnen. Hou in de bek! Ik had de min tijd om in de bek te houden. Dan maar sterk wezen, Joukje. Dat bist toch verplicht? Onnies alle keer. Om mij. Dat ken ik alleen maar als ik sterk beste ben.
Was toch sterk wezen van mij? Vind? Wat gaat er maar daarin gebeuren als men er niet in hebben wenje? Verkeerd beppen ze dan? Nee, dat denk ik niet. Wat dan? Nou, dat moeten we maar eens met pa lezen. Maar ik denk dat het beste is dat we ze gewoon bewaren. En dat je een keer langskomen, dan krijgen ze mij. Maar dan minder net meer zo vast nou. Ik denk vanzelfs ik bij pa en beppen blijven. Nee, dat kan vanzelfs net. Want je kunt toch net zonder die. Hm? Maar ik kan net zonder pa en beppen. Kom hier eens bij me zitten. Weet je wat dat is? Dat gevoel? Dat is nou liefde. Dat is nou houden van. Dat is het wisten dat ze elkaar nooit meer missen moesten. Maar soms kan dat net oors. Dat is heel vervelend. Maar hij is ook wel weer heel mooi. Want dan wist wat liefde is. Kun je dat begrijpen? En eindelijk spinnen we altijd bij me. Een beppe is in mijn het. En ik in Beppes het. Zij is maar krek. En dat zal nooit verhoren. Ik kan wennen stopen op een Noordpool en ik op een Zuidpool. Nou, hij zie ik je dan. Schiet nou een beetje op. Johan staat straks voor de deur. Waarom mag ik niet mee naar het huis? Omdat je naar school toe moet, lieverd. Maar ik heb een eitje nog niet op. Kan jij er straks even brengen? Ik moet echt weg zo. Anders gaat die woning aan mijn neus voorbij. Dat zoen wij net wel op, no? Ik mag nog de was dwaan. Doch ik de bedden wel. Dank je. Nou, kom op, Cynthia. Ik ken ik wel alleen nog, ja. Ja, maar dat doen wij net wollen. Want dat vind ik al met fiesta te leuk. Heute gaan ze deer, maar ik moet er binnen in de kranten lezen. Wat is dit? Ja, ik weet het wel, maar ik weet net wat ik ermee om had. Is ze nou helemaal gek worden? Had ze eerst alle jaren onderzoeken in het ziekenhuis die werd ze neer gezet en nou dit? Wat is de bedoeling? Dat ze er in één net meer is? He, dat ze in één D is? Ik geef die ze gewoon. Wanneer? Als het te laat is. Ik had Afke verteld. Ja, en dit ga ik zelfs voor. Mem, waar slacht dit op? Spiet nog op mijn lichamelijke stel. Onzin! Omdat een dokter dat zo in had. Misschien is die man wel alcoholist en had er de foto's toch in oorhellen, weet ik volle. Luister. Ik ga op internet zoeken en ik ga een tal van alternatieve genezers voelen. En ik maak je een afspraak. Lieve Afke, ik heb kanker. Ik zit vol uitscheringen. Er is niet om te dwan. Mijn hele lichaam zit vol. Nou, als men het net En die beziekert... alternatieve dokters, wat zullen die dan doen? De kanker voortblazen?
Ja, ook. Nee, Bernd, ik wil niet jaren. Net nou. Een bende nog, hè? Ja, nogal. Ach, dat is ook helemaal niet erg. Ze kunnen wel eens zelf nog bedenken. Wordt tenminste helemaal van ons. Ons? Kijk nou eens om je heen. Ruik eens. Dat is toch net Friesland? En laat Joukje de tuin doen, want hier kan ik helemaal niks mee. Joukje wel. Die zet zelfs nog een strook asfalt in de boel. Ik ben echt gek op je, weet je dat? Hé, stelletje klefbeffen. Move met die bak, ik moet er door. Het is meesonweerdig om te lijden. Dat ken ik alleen maar als ik sterk beste ben. Was toch sterk wezen van mij? Ben? Ik woe dat ik er net zo wist van wie. Het spiet me echt, maar Jik en wanneer ben ontwaan. Hoe lang nog? Mannen, 3 mannen en Jelle hier op zijn heest. Euthanasie. Ik bedoel, zonder teststemming van de partner. Wij kennen haar vreetje de Roenai te denken, maar ik denk dat het haar meer kweerdocht dan goed. Hoe bedoel je? Ik denk dat ze behoefte had aan mensen die het haar stiepje in haar beslissing. Ja, als ze daar nou ik nog vervjochtje had. Ja, dat begrijp ik alle keer wel, maar ik vind dat het te vlug gaat. Ik had tijd nodig om aan het idee te wennen. Ik moet alleen nog terug. En kan het net een te emotionele beslissing wezen? Ik had het gevoel dat ze er heel goed toe nagedacht had. Dus wij moeten het maar accepteren. Dat lijkt het mij het beste daar. Hoe kids ook zijn ze? Een pil? Meestal iets een drankje. Het spijt me. Ik hield die 6 wel. Maar ik wist net hoe. Hij ziet het heel aan de hand, zei ze wel. Net lood op. In de hoop dat het dan misschien wel net weer wezen zou. Zag ze wat? Ja, maar... Mem...
Ik weet net hoe ik dit sissen moet, maar... Mem, wat vjocht je? Het is een strijd, maar de kom eens verliezen. Maar dat formulier... Mem, jou toch net zomaar op? Dat was het altijd voor mij zwaar. Dat zwaar ik nou van Mem. Ik wil net als een wrak in mijn bed liggen. Als een kastplant. Dat zal ik net barren. Dat zal wel barren. Daarom dat formulier afke. Mem, het giet al je viesten vlug. Dit kan ik net bijbenen. Dat kan ik net helpen, deze ziekte gaat vlug. Ja, maar... Mem... Als Mem een blik iepen wil... en het lukt net, maar die iepener... dan probeert Mem het toch ek maar een oren-iepener. Oké, dat is misschien een stomme vergelijking... maar wat ik bedoel is... er binnen orenmanieren, orentheorieën... Wierookstokjes en klankmeditatie. Mem kan het toch proberen, van mij... van Cynthia, voor Huid, voor us alle jaren. Mem, het giet de hut. Vjocht je nog zo lang als het kind, Mem. Mem, alsjeblieft. Het rint